Ja, ik moet zeggen dat ik daar echt trots op ben. Er is op alle niveaus keihard gewerkt om de gemeente Haaksbergen financieel weer te versterken, om inhoudelijk de goede dingen te doen. En ik moet zeggen, we sluiten het jaar af met een minder negatief resultaat dan eind 2015 verwacht. En ik denk dat we er ook in geslaagd zijn om heel veel voorzieningen voor Haaksbergen nog te behouden. En we zijn ook vast van plan om dat naar de toekomst toe ook te doen. We hebben scherp aan de wind gevaren als het gaat om het financieel beleid. Daar zie je dat leningen en beleggingen een voordeel opleveren. Puur omdat we goed opletten, gebruik maken van de lage rentestand van dit moment. En daar onze beslissingen op baseren. Ook is heel duidelijk dat het sociaal domein financieel redelijk onder controle is. Natuurlijk beginnen we en zijn we het jaar begonnen met de vraag, wat hebben mensen nodig? Nou, daar blijkt dat in de WMO de zorg en de hulp die daaruit betaald wordt, dat er minder geld nodig is. Dat er voor jeugd meer geld nodig is dan we hadden verwacht. Maar dat we per saldo in die hoek minder geld nodig hebben voor de uitvoering van ons beleid en toch een sociale gemeente blijven. Nou, dat is op voorhand moeilijk te zeggen hoe lang het preventief toezicht nog gehandhaafd blijft. De provincie heeft altijd twee belangrijke pijlmomenten in een jaar. Dat is in november de begroting en in juni de kadernota. Dat zal dit jaar niet anders zijn. We zullen als de kadernota vastgesteld is door de Raad en ook de jaarrekening behandeld is door de Raad, dan zullen we de stukken opnieuw toesturen aan de provincie. En dan zal de provincie zich ongetwijfeld gaan beraden of het preventief toezicht gehandhaafd blijft of niet. Maar gezien de financieel broze situatie, vinden wij het ook prima dat de provincie meekijkt op dit moment. Kijk, financieel herstel is één. Samen met ook weer diezelfde provincie hebben we een onderzoek laten doen naar onze organisatie, het bestuur van de gemeente. Die discussie ligt heel duidelijk bij de gemeenteraad. De gemeenteraad zal zich daar de komende maanden in gaan verdiepen en het voortouw nemen in hoe we daarmee omgaan. Even los van hoe de gemeente Haaksbergen wordt bestuurd, zullen we financieel weer op orde moeten komen. Ik denk dat de gemeenteraad met deze bestuursmonitor in de hand moet gaan kijken wat verstandig is voor Haaksbergen en voor de toekomst van Haaksbergen. En dan zullen wij als college daarop moeten gaan anticiperen.